Ik heb vroeger wel zijn, het moest als in het ziekenfondspakket. want je raakt je de stress gewoon kwijt. Ja. Waar komt u vandaan als vraag mag? Sappermeer. Nijland. Nederland. Kom in de Wolvraag. Waar ben we Joet? We zijn hier bij de ballonfeesten in Jouden. Het grootste evenement van Nederland. Het een ballonfeest omgeeft. Eén daar een beetje minder waar, nou weer het mooie waar. Ja. Tevreden? Ja, we zijn tot op heden ben we echt wel tevreden. Waantje, wie het mooi. Toen hebben we een rustdag gehad, maar daar hebben we wel de sponsortent helemaal vol gehad. Ja. En juist daar hebben we een fantastische dag gehad. En Joet verwacht zeker dat alle ballonnen de lucht in gaan. Ik ben benieuwd, waarom ben je hier? Ik ben hier met de kids. Ja? Even kijken. Maar vind je het zelf ook leuk? Jawel. Ja. Vroeger kwamen we hier ook. Ja. De kids vinden het natuurlijk fantastisch even te kijken. Huh? En ben je zo ook al een keer met een ballon omhoog gegaan? Nee, dat niet. Nee. En zou je dat nog een keer willen? Ja, misschien. Als die mogelijkheid er is, dan doe ik dat, ja. Zou je zo ook een keer in een luchtballon willen vliegen? Nee, En waarom niet? ik heb hoogtevrees. Jan, wat zijn nou de ideale omstandigheden om de lucht in te gaan? Nou, zoals de jong heeft een prachtige, mooie, strak blauwe lucht. Ja. Ietsjes minder wind. Ja. Maar dit ben jong fantastische omstandigheden om de lucht in te. Want je hebt een zicht van, nou, ik denk wel 24, 30 kilometer. En wat is nou het gevoel als het in de lucht bent? Vrijheid. Ja. Vrijheid. Ik heb vroeger wel zijn, het moest als in het ziekenfondspakket. want je raakt je de stress gewoon kwijt. Ja. Ja, dus ik bedoel, het is echt even een ontlading. Je bent oerlever even vrij van de groen. Hoe wordt u ballonvader? Je wordt ballonvaarder nu in Nederland door bij de KNVVL je opleiding te gaan doen. Dat betekent een theoretische en een praktische opleiding. Ja. Voor het gemak zeg ik altijd, vergelijk het maar met het autorijbewijs. Ja. Dus dat theoretische deel en het praktische deel. Ja. En voor dat praktische deel hebben we dus ook instructeurs in Nederland. Ja. Is dat moeilijk om te halen? Ja, goed, je moet je vakken kunnen halen natuurlijk in theorie. Ja. En je moet wat gevoel voor dat ballonvaren hebben. En wat voor vak moet ik dan aan denken? We hebben navigatie, we hebben meteo, heel belangrijk. Oh, ja. Maar we hebben ook voorschriften. Wat gevoel heeft u iedere keer weer als u daar in de lucht bent? Nou, ballonvaren is voor mij, je weet waar je vertrekt Ja. en je weet niet waar je uitkomt. Nee. En je ziet een heel prachtig gebied voor je. De eerste keer? Ja, de eerste keer, ja. Hoe viel het nou? Ja, heel sick. Ja, hè? Ja, ik vind het echt superleuk. Ja. Kun je nog iets vertellen over de manier waarop dit teruggekomen is? Ja, van de morgen aan het werken had ik, zeg ik een voicemailbericht in mijn telefoon staan. En ik denk, nou ja, ik luister maar weer waarom. Ja. En dus wat zijn, de winactie, je weet het al denk ik. Ik denk van, winactie, waar het hier door? Ja. En je hebt een ballonvaart gewonnen. Ik wist dus van niks, maar schijnbaar had mijn mem dus bij de bakker een bon zien met mijn naam erop zetten, want zij gingen op vakantie hoor. Ja. En ze het vast dacht, ja, we winnen het dan net. Maar Ja. dus zat dan, wat ik eruit uitvisken. Ja. En ik ben eruit werk voor het gegaan en nu ben ik hier. Ja, ik vond hem wel net al. Een mooie einde van de workday, denk ik. Ja, Ja. dat wel ja. Vindt u het uitzicht nou ook nog bijzonder? Het is niet optimaal. We kunnen niet de eilanden zien bijvoorbeeld. Nee. dat is niet optimaal. Maar verder, het zicht is prima. Wat is nou het gevoel dat overheerst? Ja, een beetje zweven, letterlijk. Ja. We zullen maar snel stil wezen, want het is ik heel stil hier. Hè? Nou, op de achtergrond shocks de ballon. Hoe wie de landing? Nou, het was een flinke tik, maar dat weer het wel. Nee. Ja, het voelde mij. En even terugblikkend op de hielenvaart. Wat vond ze nou van? Ja, echt prachtig. Het uitzicht weer mooi. Het is super stil boven. Echt, ja. De hele, wel leuk dat die mensen dan zwaaien als het doorheen komt. Ja. Voor herhaling vatbaar? Ja, zeker.